Ik weet echt niet wat ik worden kan. Tandarts, politie, brandweerman. Zoveel dingen kent ze doen. Rapper, voetballer of kloon. In Jippe's topjobbers dus de spannende beroepen. Misschien zit er wel gat voor dichtbij. Kijk maar naar Jippe Tippe topjobbers. Hoi, ik ben Leroy en dit is mijn zusje Zoe. Wij willen graag een Jippe knuffel. We zijn nu vandaag hier in Beringen en vandaag gaan we het hebben over logistiek. Ja, want het is natuurlijk hartstikke interessant om te weten wie zo'n Jippe-knuffel, wie de kindertoes terechtkomt. En daarvoor zijn we naar Beringen heen gegaan. En ja, hier is een bedrijf en daar doen ze allemaal die Jippe-knuffels inpakken. En we gaan eens even kijken wie dat gaat. Ja, ik ben naar binnen gegaan en moest eens kijken wie groot dit is. Ongelooflijk, hier staat ontzettend veel materiaal. Ja, het was best wel een beetje moeilijk om binnen te komen, want je kunt je natuurlijk voorstellen dat het allemaal erg goed beveiligd is. Hallo, ik ben Jippe van de Kinderkroom. En wie ben sticht dan? Hallo Jippe, ik ben Bart Dings. Ik ben 23 jaar en ik werk bij DL. Ja, Bart. We hebben een mail gekregen van een kind dat heel graag een Jippe-knuffel wil hebben. Nou, en toen zijn we eens even gaan denken van, wie zou dat nu gaan? Kunt zich daar iets over vertellen? Daar kan ik meer over vertellen, ja. De Jippe-pop die wordt eigenlijk in China gemaakt. Vanuit daar bestellen wij die Jippe-pop. Die komt dan met de vrachtwagen of met de boot. Komt die met de vrachtwagen, wordt die uit de vrachtwagen gehaald. En dan wordt hier gecontroleerd of alles natuurlijk ook klopt. Of de juiste aantallen erbij zitten. En als dat klopt, dan wordt het hier in de stellingen gezet. Ja, maar Bart, moest eens kijken, hier staat zo ontzettend veel materiaal. Ja, wie kunt je dat allemaal uit elkaar gooien? Dat klopt. Alles komt eigenlijk in het computersysteem terecht. En vanuit het computersysteem kunnen we eigenlijk precies zien waar op welke locatie welke Jippe-pop ligt. Ja, maar Bart, is het ook wel eens ooit voorgekomen dat het naar een verkeerd adres gaat dan? Dat komt nooit voor, nee. Alles is eigenlijk zo via het systeem zo goed zichtbaar. En daardoor kunnen we eigenlijk gewoon alles goed controleren. Nou, dankjewel. Laten we maar eens even verder gaan kijken. Ja, Bart, een heel andere vraag. Waarom heb je eigenlijk gekozen voor dit beroep? Het lijkt me interessant. Het is logistiek, maar vertel daar eens iets over. Nou, logistiek is eigenlijk nooit hetzelfde. Iedere dag is anders en ja, dat maakt logistiek eigenlijk heel erg interessant. Ja, wat hebben ze er allemaal voor moeten leren? Nou, ik heb eerst een opleiding MBO Warehouse Voorman gedaan. En daarin leer ik inderdaad het leiding geven. Daarna ben ik bezig met een opleiding Logistiek Management. Dat is een HBO-opleiding. En daardoor krijg ik nog meer kennis van de logistiek. Oké, maar ik zag hier ook allerlei mensen op die vorkheftrucjes rondrijden. Moeten die ook een examen doen of hebben die een speciaal rijbewijs daarvoor nodig? Ja, het is inderdaad te vergelijken met een rijbewijs. Alle mensen die hier op een EPT of op een heftruck rijden, die moeten een test doen. En als ze daar die test goed behalen, dan krijgen ze een certificaat en dan mogen ze erop rijden. Oh, je hebt één ogenblikje, ik word gebeld. Met Bart. Ah, een order. Dat is mooi. Oké, dankjewel. Jippe, dat komt goed uit. We hebben nu net een order. Een klant heeft een Jippe-pop besteld. En dan kunnen we nu even naar kijken hoe dat in zijn werk gaat. Ja Bart, waar zijn we daar nu terecht gekomen? Ik zie hier van allerlei pakken voorbij komen. Ja Jeppe, we zijn al bij de packtafel aangekomen. En daar wordt een verzendlabel op iedere Jippe-pop geplakt. En die Jippe-pop die gaat er dan
over de sorter en die weet precies waar hij er dan uit moet komen. Dat is allemaal ontzettend cool, Bart, maar een ander vreugdje is natuurlijk, als de kinderen die toes nu kijken, als die later ook iets in de logistiek willen gaan doen, denk je dat er nog werk voor is? Jazeker. Ja, de mensen worden eigenlijk steeds gemakkelijker. Dus alle pakketjes moeten bij de bedrijven, bij de mensen thuis afgeleverd worden. En daardoor zullen altijd werk in de logistiek blijven. Oké. Nou, hartstikke bedankt. Ik denk dat we het verder gaan kijken wie het nou met de poppen is. Ah, daar komen de jippenpoppen al aan. Nou, van hieruit gaan de jippenpoppen naar de chauffeur en die brengt ze dan naar de mensen thuis. Hallo, goedemiddag. Met een zending voor jullie. De jippiepoppen. Kijk eens daar. Kijk eens. Alsjeblieft. Vraag ik u wel even om te tekenen. Ja, tuurlijk. Dan weet ze dat ik hier ben geweest. Dus daar even mijn krabbel zetten alsjeblieft. Ik weet echt niet wat ik worden kan. Tandarts, politie, brandweerman. Zoveel dingen kent ze doen. Rapper, voetballer of kloon.